Geachte aanwezigen, het is bijna een doodzonde om in deze schitterende omgeving geen zonnig verhaal te houden. Heeft u trouwens gezien dat de deugden door vrouwen worden gerepresenteerd? Het is maar dat u het weet. Maar ik moet mijn verhaal houden. Ik ben een aartsoptimist, maar ook telg van 2 families waarin de realisten de overhand hadden. Dus, rond het jaar 1000 liet de toenmalige paus een onderzoek uitvoeren. Hoe zat het met het christendom in Europa, wilde je weten. Decennia geleden verscheen er een artikel in een Duits intellectueel blad en de uitkomst en wat daarin stond heeft mij altijd, ik ben het nooit vergeten, want het was zo raar wat daarin stond. Veel kerkgemeentes deden maar wat, omdat ze geen adequate leiding hadden. En als ze wel een priester hadden, had hij vaak geen idee wat de Triniteit betekende. En er waren priesters die alleen maar Ave en Maria in hun mis gebruikten. Ik vermoed dat het in de Friese gebieden vanuit christelijk oogpunt al even droevig was als in de rest van Europa. Immers, zelfs de vermaarde Frieslandkundige Dr. Herre Halbertsma verzucht in zijn monumentale werk Frieslands oudheid wat Bonifatius in 716 aantrof. Citaat. Het grootste deel van de door Willibrord in Citerior Fresia gestichte kerken was tijdens Radbods inval in vlammen opgegaan, terwijl de priesters de vlucht hadden moeten nemen. Willibrord was de voorganger van Bonifatius als missionaris. En Citerior Fresia was het Friese gebied dat nu een deel van Utrecht en Kennemerland is. Niet het huidige Friesland. Halbertsma gaat verder. Het christendom scheen voor het overige nog niet zo diep wortel te hebben geschoten. Want allerwegen werden de Fana Dilubrorum herbouwd en de Cultura Idularum hervat. De heidenen herbouwden hun tempels en gingen vrolijk door met het aanbidden van goden. Halbertsma gebruikt de iets wat verhullende Latijnse termen, maar daarmee toont hij zich ook een vertegenwoordiger van het christendom, van die christenen die uiteindelijk de heidenen eronder kregen. Immers, wie bepaalt wat afgoden zijn? Bonifatius wist precies wat het verschil was en wat de waarheid is. De in Engeland geboren bisschop wilde per se die waarheid verkondigen in het koninkrijk Friesland. Eerst in het zuidelijke deel van Friesland in 716 en tientallen jaren later in het Friesland van de moerassen, de zeeklei, zelfs voorbij het Vlie. De waarheid verkondigen zonder politieke macht kan gevaarlijk zijn. Bonifatius had die politieke macht wel achter zich. Maar ze was niet sterk genoeg. Hij werd vermoord in 754 door wat nu Groningers zouden zijn. Heeft Bert Loper, de vroegere directeur van het Tresor, mij uitgelegd. Waarvoor dank. Was het een roofmoord, een kwestie van martelaarschap, politieke wraak voor het verwoesten van de heilige plekken en de heilige beelden van de Friezen? De blokkeerfriezen uit de 8e eeuw, die werkelijk gewelddadig waren, terwijl de moderne blokkeerfriezen geen vinger hebben uitgestoken naar de bemoeials van buitenaf, wilden in ieder geval een halt toeroepen aan het centralistische en imperialistische gedrag van de Habsburgers. Weer met dank aan Loper. Hij is niet verantwoordelijk voor mijn connectie tussen blokkeerfries, hoor. Laat dat even wel zijn. Van die Centraal-Europese macht was Bonifatius een vertegenwoordiger. Destructief. Maar niet alleen omdat hij die vertegenwoordiger was. Hij was ook destructief vanwege
de waarheid. Was wat Bonifatius deed in essentie anders dan het opblazen van de Boeddha-beelden in Afghanistan door de Taliban, waarover we allemaal zo ontzet waren? Was het in essentie anders dan het vergrijp waar ISIS zich schuldig aan maakte in Palmyra? De Torah verbiedt de moord in een van de 10 geboden. Nee, het vernielen van heidense altaren en beelden van heidense goden is van een andere orde dan de verwoesting van een mensenleven. Maar al geeft het Oude Testament de opdracht om altaren die niet aan de eeuwige zijn gewijd en beelden van andere goden te verwoesten, Deuteronomium 12:3, waarom zouden heiden daar nou een boodschap aan moeten hebben? Dat geeft iemand het recht om een spoor van vernieling te trekken door wat een cultuur, een beschaving, een volk als het meest vereerbare en eerbare ziet. Een tekst in de confrontatie met een ongeletterd volk, want dat zullen de Friezen vrijwel allemaal zijn geweest. De reden dat ik hieraan zoveel aandacht besteed is omdat in 754 de ene godsdienstige beschaving knalde op de andere godsdienstige beschaving, net als nu. Bonifatius liet het leven, maar het christendom zegevierde, ook al deed het er eeuwen over. Ook nu is er een clash of civilizations gaande, maar anders dan Samuel Huntington poneerde in 1996. Dit keer, zoals mijn diepe overtuiging, tussen enerzijds een nieuwe religie die zich aan het vormen is, woke, en anderzijds de religies zoals we die kennen, waaronder ik trouwens ook coherente denksystemen versta als wetenschap en de verlichtingsideologie. Waarom ik die erbij reken, voert hier te ver. Ook al is het niet duidelijk, althans niet zichtbaar, dat er ook nu doden vallen, in de huidige botsing zijn er wel degelijk slachtoffers, ook dodelijke. Dat is de reden waarom ik hoop dat deze nieuwe religie het niet zal halen. Dat hoop ik ook omdat er, hoe weinig ik ook sympathiseer met Bonifatius, er niet omheen kan dat het boventribale karakter van het christendom veel goeds heeft gebracht. Door 4 aspecten. Ten eerste, het maakte uiteindelijk de bloei van de wetenschap in Europa in de laatste 600 jaar mogelijk. Hoe? Door het overnemen van het onderscheid dat al van het begin af aan in het Jodendom is gemaakt tussen heilig en gewoon, kadosh en chol. Er is een domein dat heilig is en er is een domein dat niet heilig is. Bijvoorbeeld in de dagen van de week. 1 dag is heilig, de Shabbat. De andere 6 dagen zijn dat niet. Dat onderscheid tussen heilig en gewoon is diepgaand anders dan het uitgangspunt van de natuurreligies, waarin in principe alles in de schepping bezield is en daarmee goddelijk. Een zienswijze die de mystici van Jodendom, Christendom en Islam trouwens vastgehouden hebben, maar dat terzijde. In de niet-heilige tijdruimte kan de mens onderzoeken zonder het goddelijke te schenden. Althans, dat is de veronderstelling. Het heeft ons de fundamentele wetenschap gegeven, met al zijn ontdekkingen en toepassingen die het leven zo oneindig veel aangenamer maken dan het door de millennia heen is geweest. Ten tweede heeft het christendom de arbeidsdeling tussen religieuze autoriteit en profane autoriteit uit het Jodendom overgenomen. De priester heeft zijn taken, de koning de zijne. Of, zoals Jezus het heeft geformuleerd, geef de keizer wat des keizers is en geef aan God wat God toebehoort.
Deze arbeidsdeling binnen de autoriteit heeft uiteindelijk met allerlei tussenstappen in de westerse beschaving de seculiere staat mogelijk gemaakt. Ten derde heeft het christendom de boodschap van Genesis 1 verspreid over de wereld. Alle mensen zijn geschapen naar het evenbeeld van God. Er bestaat geen intrinsieke hiërarchie tussen mensen. Met allerlei tussenstappen heeft deze opvatting de burger mogelijk gemaakt, de citoyen, die gelijk is voor de wet van het land waar hij of zij burger is. En daarmee, met die citoyen, kwam ook de democratie in zicht. Ten vierde is er het idee van de ultieme waarheid. Er bestaat een waarheid die de mens niet kent, omdat ze voorbij de werkelijkheid ligt en deel is van het bewustzijn van God. Maar de mens kan er wel naar streven die waarheid te ontdekken. Het is een inzicht dat door de mystieke ervaring wordt onderbouwd en gedeeld wordt door Jodendom, Christendom en Islam. Het christendom verschilt echter van het Jodendom omdat het deze mystieke werkelijkheid, die vervat is in de andere uitspraak van Jezus, normaliter citeer ik Jezus niet zoveel hoor, maar andere uitspraak van Jezus, ik ben de weg, de waarheid en het leven. Het christendom heeft die mystieke werkelijkheid opgeëist voor de politieke werkelijkheid. Ten onrechte zeg ik. Door de mystieke ervaring van waarheid te plakken op de politieke dimensie van leven en samenleven, werd het christendom dé locatie van de waarheid. En moesten vertegenwoordigers van het christendom, zoals Willibrord en Bonifatius, de waarheid noodzakelijkerwijs aan andere godsdienstige beschavingen ontzeggen. Bonifatius moest de fana dilibrorum en de cultura idularum wel een slag toebrengen vanwege hun gebrek aan waarheid. Het boventribale karakter van de westerse beschaving, waar die ter wereld ook te vinden is, met zijn voortbrengselen, moderne fundamentele wetenschap, seculiere staat, de burger die aan ieder gelijk is voor de wet en de democratie en het idee van ultieme, alles overkoepelende waarheid, staat onder druk. Door een nieuw modern tribalisme, in het leven geroepen door woke, een conglomeraat van deelideologieën met, ik moet het toegeven, zeer verleidelijke vooruitzichten. Diversiteit, een einde aan alle vormen van racisme, gelijkheid van uitkomst en niet alleen gelijkheid van kansen, dus een goed leven voor iedereen. Einde van alle vormen van machtsongelijkheid, the Great Reset. Maar helaas, het in praktijk brengen van utopieën, en woke is zo'n utopie, heeft meestal een zeer hoge prijs. Niets is namelijk zo destructief als tribale tegenstellingen. Maar voordat ik verder ga, wil ik eerst zeggen dat er een enorme kracht ligt in een tribe, een stam. Kijk naar deze omgeving. Plek van de Friese stam. Ik snap wat het betekent tot een stam te horen. Zonder een stam heeft een mens het veel moeilijker in het leven. Als Jodin begrijp ik het stamgevoel en de waarde ervan. Joden zijn een volk, maar wie heeft opgelet op Bijbelles, weet dat er al zo'n 520 jaar geleden een bezetter van onze 12 stammen er slechts 2 overliet, Juda en Benjamin. Vervolgens kregen die
Zoveel mot dat Benjamin bijna ophield te bestaan. En dat betekent dat het Joodse volk nu uit 1 stam bestaat. Juda. Als Joden tot op de dag van vandaag uithouden als volk, is het omdat we ook niet ten onder zijn gegaan door stammenoorlogen. We hadden elkaar lang uitgeroeid. Dat behoren tot een stam maakt dat je als Jood of Jodin onmiddellijk emotioneel contact hebt met andere Joden en Jodinnen, waar ook ter wereld. Je deelt een, zoals ik altijd noem, existentiële positie. Dat wil zeggen, je kijkt naar de wereld, reageert op die wereld, je handelt in die wereld vanuit een gedeelde geschiedenis, actualiteit en toekomst. Wat er met jou, jouw familie, jouw gemeenschap, jouw volk is gebeurd en zal gebeuren, bepaalt hoe je de informatie om je heen sorteert, beoordeelt, ervaart en wat je ermee doet. Elke diepvries met een F weet wat ik bedoel. Hoewel ik al jaren met Tini van der Schaaf en Romke van der Wier, ze zitten daarachter, bevriend ben, leerde ik pas kort geleden het begrip diepvries kennen. Ze zijn beide Friezen, maar Tini is diepvries en Romke niet, zegt Romke. Want hij ging naar school in Groningen en dat heeft een groot verschil gemaakt. In het weergaloze boek Een Vreed Paradijs van Hilke Speerstra over Friese emigranten spatte ook de enorme kracht van het horen bij een stam van elke bladzij af. Nick de Jong krijgt het advies van zijn vader om zijn schaatsen mee te nemen naar Nieuw-Zeeland. Hij denkt, nou ja, oké dan. Maar als op een goede dag de rivier de Otago bevroren is, bindt hij de schaatsen onder. Citaat, nog nooit hunkerde hij zo naar het ijs. In Amerika gaan een andere Fries het ijs op en ontmoet 2 anderen die zwijgend met hem meeschaatsen. Of wat te denken van een immigrant die in Amerika een kroeg binnengaat om te ontdekken dat hij vol zit met andere Friese emigranten. Sommigen worden verteerd door ondraaglijke heimwee en gaan terug, of als dat niet kan, blijven verscheurd tussen 2 werelden. Ergens in hun biosysteem ligt de herinnering vastgeklonken naar waar zij thuis zijn of waren. IJsvlaktes, wolkenluchten, geuren, voedsel, het landschap, taal, riten, gebruiken, speelgoed, huizen, schuren, erfgoed, lichaamsgebaren, de manier van kijken, de manier van lachen, gegalm in de kerk, seizoenswisselingen, verhalen, kinderliedjes. Alles is het materiaal voor thuis. Thuis zijn bij de clan, de tribe, de stam, het volk, is een diep gevoelde realiteit en noodzaak. Met de kanttekening dat niemand een identiteit heeft die 100% samenvalt met de tribe, zelfs de diepvriezen niet. Ieders identiteit is een lappendeken van deelidentiteiten. En er is een tweede kanttekening. Alleen binnen de stam, de tribe, kan men niet leven. Degenen die weggingen, gingen ook weg vanwege de extreme armoede, de achterstelling, het totale gebrek aan perspectief. Daar hielp het diepvries zijn niet tegen. Ze konden zich inpassen zoveel ze wilden, maar verrekten toch. En zo was het bij Joden ook. Geworteld in de Joodse beschaving waren ze duizenden jaren. Maar desondanks waren de meesten arm als ratten. Ze konden niet worden geholpen door andere Joden en ze werden ook nauwelijks geholpen. Atheïsme, socialisme, anarchisme. Arme Friesen waren er meer ontvankelijk voor dan Nederlanders in de rest van het land. Andere Nederlanders moet ik zeggen. En ook Joden omarmden massaal de klassenstrijd en de secularisatie. Het hielp niet of niet genoeg tegen destructie.
Waarom heb ik het hier over en niet over de waarheid waarover de titel spreekt? Die titel luidt: we hebben de waarheid nodig, maar welke? Van Bonifatius tot Woke. Omdat in de nieuwe botsing van beschavingen identiteit een sleutelbegrip is geworden, waarover wordt gevochten met alle consequenties van dien. Soms gaat het vreedzaam. De 11e reden wordt door een Fries in het Fries uitgesproken, dat ik overigens goed begrijp. De zogeheten identiteitspolitiek is gevoed geworden door het discours over waarheid dat meer dan een halve eeuw geleden begon. De linkse, meestal marxistische Franse filosofen formuleerden in de naoorlogse tijd, samen overigens met ontstelde theologen, fundamentele kritiek op wat lange tijd het grote verhaal heette. De idee dat de samenleving dankzij ontwikkelingen in de wetenschap en techniek beter zou worden voor steeds meer mensen. Het aloude messiaanse idee had sinds de verlichting een steeds meer seculiere verpakking gekregen. Er werd gewerkt aan het paradijs op aarde, waarvoor we met z'n allen nog even de tanden op elkaar zouden moeten zetten. Maar mooi niet. Er kwam geen einde aan het kwaad. De maakbare mens, het ideaal van nazisme, socialisme, communisme, Maoïsme en zelfs de sociaaldemocratie, bleek in staat tot genocide op ongekende schaal, op een industriële manier. En dat ook nog niet gehinderd door wetenschappelijke theorieën. Integendeel, die genocide werd er vaak door geïnspireerd. Dat vergeet men, wat mij betreft, veel te vaak. Ook op andere schaduwkanten van de nieuwe tijd werd de schijnwerper gericht. De milieuvervuiling en de uitbuiting van de aarde, de kolonisatie en de ontrichtende gevolgen daarvan in wat toen nog de derde wereld heette, de achterstelling van zwarte, andere minderheden, vrouwen en iedereen die niet hetero was. Het kwam allemaal aan de orde in dat maatschappelijk kritische denken. Er gebeurde nog iets. De postmoderne filosofen kwamen namelijk ook tot de conclusie dat alles in de werkelijkheid een sociale en of taalkundige constructie is. De werkelijkheid bestaat niet. Harde categorieën bestaan niet. En de begrippen die wij gewend zijn te hanteren zijn slechts voortgekomen uit een interpretatie van teksten. Niets in de werkelijkheid heeft een hard, onontkoombaar bestaan. Zelfs in de natuurkunde is niets zeker, zeiden zij met een fout begrip van de kwantumnatuurkunde. De idee dat alles een sociale of taalkundige constructie zou zijn, sloeg aan met name in de sociale wetenschappen. Zodat nu bijvoorbeeld seksen een sociale constructie is. Man als biologisch gegeven en vrouw als biologisch gegeven worden gepresenteerd als ontdaan van een harde realiteit. Deze noties zijn vervangen door gender. In een museum in Birmingham stonden ze uitgeschreven op een muur. Er waren er op dat moment zo'n 70 genders. Ik zeg niet dat er in dit denken helemaal geen waarde te vinden is, want er is wel degelijk variatie. Maar zodra dit denken buiten het zuiver filosofische discours komt, loopt het gevaar tot een ideologisch wapen te verworden. Als je verordoneerd wordt om vrouw te vervangen door mens die menstrueert, en het overkwam een hoogleraar biologie in Engeland, sta je toch wel even te kijken. En wie er niet in meegaat, loopt de kans verketterd te worden en gecensureerd. Woke is vaak heel hardvochtig en weinig vergevingsgezind.
zoals de godsdiensten van weleer. Ook ras is nu een sociale constructie, maar merkwaardig genoeg wordt het spectrum zwart-wit, dat werkelijk 1000 tinten omvat, juist ingekrompen. Ter wille van de bestrijding van het racisme dat tot in de kleinste haarvaten van mens en maatschappij wordt waargenomen. Voor de woke gedreven antiracisten is er slechts zwart en wit en macht. Want de belangrijkste van de Franse postmoderne filosofen analyseerden alle relaties in termen van macht. Bij hun navolgers is zwart daardoor per definitie de machtelozen en heeft wit per definitie macht, ofwel white privilege. De geschiedenis van de westerse beschavingen is weliswaar al millennia een geschiedenis van arme mannen en arme vrouwen, onderdrukt door een paar machtige mannen en machtige vrouwen. Allemaal wit. Lees Het Vrede Paradijs of dat andere boek van Speerstra, Bloot voor de dokter. Maar hun geschiedenis van misère is van geenerlei waarde, want hun witte huid gaf hen automatisch privileges, beweren de woke gedreven antiracisten. Wat deze manier van denken brengt, is dat individuen met hun menigvuldige kenmerken gereduceerd worden tot lid van een groep. Qua sekse tot een groep met een letter uit het alfabet of qua huidskleur in 2 categorieën, wit of zwart. Wat deze manier van denken brengt, is identiteit, want de grenzen tussen de diverse groepen worden voortdurend gedefinieerd. Maar wat deze manier van denken ook brengt, is strijd. Want woke stelt ook dat er geen communicatie mogelijk is tussen de groepen. Geëist wordt dat men begrip opbrengt voor een specifieke groep, maar tegelijkertijd wordt ontkend dat dat begrip mogelijk is. Want ja, de ander behoort nu eenmaal tot een andere groep. Tribalisme leidt altijd tot strijd, ook het moderne intellectueel gestuurde tribalisme. Feministen van de oude stempel hebben nu de strijd aangebonden met transvrouwen over hun deelname in vrouwensporten. Middenklasszwarten ontkennen het bestaan van systeemracisten en spreken zich uit tegen de zwarte gewelddadige ghettocultuur in de Amerikaanse grote steden. Joden vechten aan dat ze door white privilege gestegen zijn op de maatschappelijke ladder, in plaats van door scholing en hard werken. En ze beginnen zich ook te weren tegen de negatie door woke-activisten van een geschiedenis van 2000 jaar vervolging. Amerikaanse ouders, zwart of wit, of Aziatisch of Ladino of gemixt, beginnen bezwaar te maken tegen de verdeeldheid zaaiende ideeën van critical race theory, die in toenemende mate op Amerikaanse basisscholen wordt onderwezen. En zeg ik, u hoeft maar af te wachten tot het ook hier gebeurt. Werknemers maken steeds vaker bezwaar tegen de notie, geleerd op de diversiteitscursus waar de overheid het leger of hun werkgevers er naartoe heeft gestuurd, dat zelfs als ze zich niet racistisch gedragen, ze toch racistisch denken, onbewust. Bezorgde, laaggeschoolden en laagbetaalden die zijn weggezet als deplorables, omdat ze zich niet zouden hebben aangepast aan de nieuwe economische verhoudingen, hebben de kont tegen de krib gegooid en op Trump of Wilders en voor Brexit gestemd. En zo verder. De tegenbeweging wordt sterker. Woke op zijn beurt maakt zich schuldig aan demonisering via de sociale media, censuur op de sociale media, ontslag of inzet van juridische middelen. Plus, de nieuwe tribalisten doen een beroep op het gevoel. Harde feiten, harde cijfers op basis van onderzoek en historische documenten, ofwel de objectieve waarheid.
met al zijn interpretaties, legt het in deze botsing van beschavingen af tegen de subjectieve waarheid. Ik voel het zo, is het wapen waarmee elke discussie wordt gestopt. Wie een ander pijn doet door onaangename feiten te berden te brengen of onaangename vragen te stellen, wordt de mond gesnoerd. Want geen pijn doen is een hoger goed dan het achterhalen van hoe dingen werkelijk in elkaar steken. Let wel, ik zeg niet dat die subjectieve waarheid niet bestaat. En al helemaal niet dat die niet gehoord zou moeten worden. Wel dat als de subjectieve waarheid dé maatstaf wordt in politieke discussies, samenleven ontzettend ingewikkeld, zo niet onmogelijk wordt. Want voor je het weet ontstaat er een hiërarchie van leed. Wiens verhaal van onderdrukking en onbegrip is het ergste? En wie moet op basis daarvan het meest worden voorgetrokken? Met wiens diversiteit moet het meest rekening worden gehouden? Wie heeft er recht op het warmste, meest lucratiefste plaatsje in de maatschappij? En wie mag daarom wie de tent uitvechten? Het primaat van het gevoel, zonder tempering van de reden, is, voor zover ik het begrijp, een aspect van afgoderij. Het is een totalitair aspect. Een aanspraak op het gevoel, ik voel het zo, hoeft natuurlijk absoluut niet te leiden tot dwingelandij. Maar als er geen uitwisseling tussen zienswijzen meer mogelijk is tussen mensen of tussen groepen, wordt het wel gevaarlijk. Ik zie die dwingelandij, dat totalitaire, om zich heen grijpen. Misschien ben ik te veel beïnvloed door de nog levende Italiaanse filosoof Giorgio Agamben, die permanent waarschuwt tegen de uitzonderingstoestand en de biopolitiek. Politiek die bepaalt wat de burger met zijn lichaam wel en niet mag doen. Wetten over abortus, euthanasie, orgaandonatie zijn bijvoorbeeld biopolitiek. Politiek in breedste zin, de overheid, maar ook de wetenschappers die hand- en spandiensten verlenen. Een voorbeeld, de noodtoestand duurt in Nederland al 1,5 jaar en het coronabeleid wordt in feite al 1,5 jaar bepaald door 3 mensen. Rutte, Grapperhaus en de Jonge. Ingefluisterd door een wel erg beperkte groep experts, vind ik. Misschien ben ik te veel beïnvloed door Hannah Arendt, die gewaarschuwd heeft dat totalitaire regimes, wat iets anders is dan despotie, tot de gebruikelijke regeringsvormen is gaan behoren. Dat dat niet meer weggaat. Misschien ben ik te veel beïnvloed door Aldous Huxley, schrijver van The Brave New World in 1932. Hij voorspelde dat totalitaire regeringen in de toekomst hun ingezetenen niet met repressie, in de oude zin, geweren, martelingen, vastzetten, zouden onderdrukken, maar met de belofte van veiligheid de vrijheid zouden inperken. Met instemming en met volledige tevredenheid van de ingezetenen. Roept dat associaties bij u op? Bij mij wel. In 1958 gaf hij een interview aan Mike Wallace, te zien op internet. Een vraag uit zijn eigen essaybundel Enemies of Freedom werd hem opnieuw voorgelegd. Citaat, hoe kunnen wij in een tijd van versnelde overbevolking, van versnelde overorganisaties en steeds efficiëntere middelen voor massacommunicatie de integriteit waarborgen en de waarde opnieuw bevestigen van de mens? Einde citaat. Zijn antwoord was dat de groep minder belangrijk is dan het individu. En de vaststelling dat ieder mens genetisch verschillend en uniek is, dat die de basis
voor de waarde van de vrijheid is. Dat, zegt Huxley, moet de mens worden geleerd. En ook, citaat, om op hun hoede te zijn voor de verbale booby traps die altijd worden neergelegd. En te analyseren wat er tegen hen wordt gezegd. Einde citaat. Toen ik Osterhaus enkele dagen geleden op de televisie hoorde zeggen dat de ongevaccineerden eigenlijk het beste op een eiland bij elkaar gezet konden worden, maar dat dat niet kan, moest ik aan Huxley denken. Ook wetenschappers wereldwijd hebben zich blijkbaar de laatste 1,5 jaar laten verleiden tot totalitair denken. Wat niet in hun narratief paste, moet het zwijgen worden opgelegd. En daarbij heeft Big Tech een handje geholpen door meningen die Big Pharma ongevallig waren van de internetplatforms te verbannen. Let wel, alle mensen die op welk niveau ook beleid uitstippelen, of het nu bij de overheid, in de wetenschap of zelfs bij Big Tech en Big Pharma is, hebben de allerbeste bedoelingen. Daarvan ben ik overtuigd. Maar ik weet me ook, zeg ik als Jodin, gewaarschuwd door wat er in Nazi-Duitsland plaatsvond. Normaliter heb ik het daar nooit over, maar ik vind dat ik het nu toch moet doen. Over Nazi-Duitsland of antisemitisme, ik heb er ontzettend een broertje dood aan, maar ik doe het nu toch. De beleidsmakers toen, op ieder niveau, dwars door de samenleving, hadden het beste voor met iedereen. Ik zelfs, Jodin, ben daarvan overtuigd. Ook toen ze Joden als een gevaar voor de volksgezondheid aanmerkten. Ook toen ze een oorlog startten tegen het toenmalige virus. Speel dus niet met vuur door mensen nu in onze samenleving weg te zetten, ik bijvoorbeeld, als gevaar voor de volksgezondheid, zoals minister De Jonge met regelmaat doet. Terug naar woke. Weet dat woke vaak voortgestuurd wordt door universitair opgeleide wereldverbeteraars. Net als in de tijd bij de nazi's en het Sovjet-communisme. Jonge mensen tussen 28 en 42, niet zelden gepromoveerd filosoof, jurist, econoom, bevolkten de nazi-overheid en de nazi-instituties. En ze hadden het voor het zeggen in de wetenschap. Intellectuelen doen meestal niet het vuile werk van de repressie. Ze leven er wel de ideeën voor. En tuigen de machtsstructuren op die voor die repressie nodig zijn. De postmodernisten hebben de waarheid versplinterd door te stellen dat er geen waarheid is, alleen interpretatie. Hun navolgers hebben deze stellingen geradicaliseerd en proberen nu een waarheid te vestigen waaraan niet getornd kan worden. Helaas wordt woke vooralsnog gesteund door Big Corp en Big Finance en door Big Tech. Dat probeert alles wat de woke-activisten onwelgevallig is van de internetplatforms te halen. Want de woke-denkbeelden zijn geen gewone politieke ideeën gebleven waarover een politieke discussie moet worden gevoerd, maar ze zijn zo ongeveer heilig verklaard. Wie ze niet onderschrijft is geen politieke tegenstander in de gewone zin, maar een slecht mens die gedemoniseerd, uitgestoten, ontslagen en tot zwijgen gebracht moet worden. Als u denkt dat dat overdreven is, ik heb het inmiddels zelf aan de lijve ondervonden. Woke toont zich een opvolger van de oude religies en van de 20e eeuwse ideologieën. Dat is waarom ik zei in het begin, ik hoop dat het niet redt. Wat te doen?
Ik pleit voor de onophoudelijke discussie met zoveel mogelijk mensen. Ik pleit voor daadwerkelijke onafhankelijke wetenschappers. Ik pleit voor het behoud van de boventribale samenleving die Bonifatius en oneindig veel anderen wisten te verwerkelijken. Gebaseerd op de overtuiging dat ieder mens het beeld van het goddelijke in zich draagt en verwerkelijkt. Ik pleit voor de moed om tegen het heersende narratief in te gaan als dat niet klopt. Ik pleit voor vergiffenis, die menselijke geste die relaties herstelt. Ik pleit voor liefde, voor elk bezield wezen en voor alles wat nu nog als onbezield wordt gezien. Ik pleit voor vrijheid. En ik pleit voor waarheid. De subjectieve en de objectieve. Zonder waarheid is samenleven niet mogelijk. Want zonder waarheid is rechtspraak niet mogelijk. Zonder rechtspraak is vertrouwen niet mogelijk. Zonder vertrouwen is betrouwbaar economisch handelen niet mogelijk. En zonder betrouwbare economie is samenleven niet mogelijk. Mensen mogen niet worden vermoord. Dat Bonifatius werd vermoord staat niet voor niets in ons nationale geheugen gegrift. Maar de waarheid mag evenmin worden vermoord. Ze moet tot het uiterste worden beschermd. Door ons allen. Ik dank u voor uw aandacht.